In het Limburgse Stein is middag het stoffelijke omschot van een 18-jarige man uit Bolzert voen. Hij wie een dag eerder in de haven van een boot afvallen en kwam net meer boven water. Doekers van de brandwacht had hele weekend met sonarapparatuur naar de man zocht. De politie gaat voor eerst uit van een ongeluk. Morgen wordt de dag van de weerheid voor Astana-kopman Nibali. Dat zei het hutfietser Leo Westra. De hutfietser van de 10 jaar had joet een racedag in de Tour de France. De Astana-rieder is blij dat hij net vallen is ontnota en had de racedag wel nodig om op te laden. Morgen is de eerste echte bergetappe. De bakstien die het verleden weken voor wetterskeers zwargen in het archief van het gemeentehuis in Haans is voor het helle. De stien zit in het riool in de Voorstraat en zwargen van verstopping. Van de morgen is de stien eruit helle. Hij luidde waarschijnlijk al vanaf de jaren 80. De Rie van het Ameland besluit hoe het Wolles net teruggaan van de bouw van een wellnesscentrum op het eiland. Er is twaspjald over het park dat in het gebied de Vleien bij Nes komen mat. Zo'n 100 appartementen komen matten. Nevens actiegroep De Waakvlam zou het gebied net geschikt wezen voor een wellnesscentrum. Het is echt te grut voor het eiland. Juni is droog, letter in de nacht rein. Het wordt zo'n 14 graden. Morgen bewolking en weer kans op een bui. Het wordt dan zo'n 20 graden. De noordwestenwind is matig.